Een groep bezorgde burgers wil dat het iepenloftzwembad het Paradieski in Kolm iepen bloot en dat het beheer toekomstbestendiger wordt. Ik denk dat het meest realistische is dat wij gaan naar een vorm waar de gemeenschap bij betrokken wordt. En we spreken een vrienden van het zwembad. Ja, dat is even, nou, we donateren elke keer 5, 6 euro. Nou, dan heb je een basis, de gemeente een basis erbij doen. En, net te vieren, ik denk dat er ook een stukje investeerd wordt maar in verduurzaamheid. De gemeente Noord-Friesland had het exploitatiecontract mee op die sport voor het bad op zijn en daardoor maakt er na je onkomend simmerseizoen een nieuwe uitbater in het bad. De gemeente hier maakt in kwatten een knoop terughakken hoe het de toekomst correct wordt. Als we het commercieel bezoeken, dan denk ik van dat het alleen maar 40 achteruit gaat en dat wij dat eigenlijk net meer behoren kunnen. Dat ze even naar de mensen, we kunnen gewoon niet meer betalen. En dan houdt het op. En dat zou zo jammer wezen, want ja, beweging, vitaliteit voor de ouderen, et cetera, nou, dat is zo belangrijk. Hè? En dat besteedt hier echt een mogelijkheid voor. En ja, die kan maar uit nog minder idee. Er wordt in opdracht van de gemeente een onafhankelijk onderzoek uitgevoerd en intussen binnen de verskate plaatselijke belangen uit de regio dwanen mij de toekomst van het bad. Wij hopen, en dat is net alleen nog plaatselijk belang boetenpost natuurlijk, want er komen hier ook een protoboetenposters, maar ik al het warm meer uit de omgeving dat dit natuurlijk wel in stand blijft. En uiteindelijk is het ook een beroep nou op de gemeenteraad van jongens, wees je wel bewust van wat uiteindelijk de functie van dit zwembad is. We houden voor op gemeenschap, zorgen ervoor dat de jeugd er komt, dat die reuring komt, dat die weer samen het bad kan, de accommodatievoorziening behouden kan voor uw omgeving. Dat kan Boetenkolm, Boetenpost, Kolmsweg, Oudwoord, et cetera. Daar moet ervoor behouden en dat de jeugd hier weer heen gaat. Dat is wel de bedoeling.